De technische commissie van Jonkers bouwde een splinternieuwe Prinsenwagen. Er is nog werk voor gemaakt, er zijn constructietekeningen voor gemaakt, maar ja, uiteindelijk wordt het hetje zo toch doen. Hopelijk zijn straks door de nieuwe Jonkersprins heel glorieus bovenop als hij door de Venlose binnenstad trekt. Maar hier niet alleen, hopelijk in lengte van jaren nog heel veel nieuwe prinsen. De nieuwe Prinsenwagen wordt gebouwd in de burgemeester Konradstraat in de grote hal van Jonkers. Als eerste kwam er een ijzer raamwerk dat met kiepengaas bespannen wordt. De tweemanshoerige herauten worden geboetseerd met ijzerdraad en met foam en kregen twee echte klaroenen. Na het maagdelijk wit van de grondverf begonnen de verschillende onderdelen langzaam kleur te krijgen. En we bleven maar plekken met stapels, telefoonbuig en meters kiersdook.
De kleinste fanclub wordt ook getrakteerd op een lekker stukje vlei en dat lieten ze zich goed smaken. Ook Forsiuxius liet zich uitgebreid informeren. Het maken van al die verschillende figuren is het werk voor de creatievelingen. Tot slot wordt er nog een laag blanke lak aangebracht, dit om alles te beschermen tegen het vocht. Na een gans jaar bouwen kan de stufjas weer op het heugstje, wellicht in afwachting van het maken van een nieuw pronkstuk. De poort gaat open en om verder op te kunnen bouwen vertrekt de wagen naar een grotere loods, die ook een heel stuk hoger is.
Charlotte. We kriegen over aan de fijne bier. Zet alles erg netjes op de kastje. Heb toch maar één aan de 3. Het is oké, we gaan weer bieden waaien. Geluid mich auf de Welt weg wie ein Kind. En hebst de levens aan uw erf gehangen.